Goedenavond, zondag 15 januari. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een 22-jarige automobilist uit Litouwen is vanmorgen vroeg zwaar gewond geraakt bij een eenzijdig ongeval op een afrit van de A58 bij Kruiningen. De man is met een traumahelikopter naar het ziekenhuis gebracht. Het is niet bekend waardoor het ongeval is gebeurd. De weg is een tijdje afgesloten geweest. Carnaval in 's Heerenhoek gaat er dit jaar even anders uitzien dan voorgaande jaren. De cafés hier aan de Herenstraat die zijn sinds december gesloten. En daarom kan er niet meer van café naar café worden gehopt. Het leek er dus even op alsof er een einde kwam aan de carnaval hier in 's Heerenhoek. Maar de vereniging kwam al snel met een oplossing. Ja, hier op het Kerkplein komt een grote feesttent. Capaciteit van ongeveer 1200 personen. De feesttent zal worden uitgerust met een volledige glazen wand aan die kant. Zodat ook vanuit de tent de optocht zichtbaar is, welke hier voor de kerk in 's Heerenhoek eindigt. Dit is dus verleden tijd. Maar de vereniging is blij met het alternatief. En ook vanuit het dorp klinken positieve geluiden. De reacties vanuit het dorp zijn eigenlijk toch wel goed. 's Heerenhoek staat op het moment natuurlijk niet bovenaan in ondernemen en in alles. Er gaat hier heel veel verdwijnt er hier. Het zou zonde zijn dat het carnaval ook verdwijnt. Dus de reacties zijn eigenlijk wel positief dat het zo opgevangen wordt. Het partycentrum is wel geopend tijdens carnaval en de rest kan terecht in de partytent. Toch is er stille hoop dat de tent eenmalig blijft. Kijk, het is natuurlijk voor de leefbaarheid van 's Heerenhoek is het wel te hopen dat natuurlijk toch die horeca gewoon terug open gaat. Kijk, en als het zo is dat we voor het carnaval in die tent moeten vieren, dan zal dat ook zo zijn. Maar we hopen natuurlijk toch gewoon dat de horeca hier terug open gaat. Er zitten wel wat scherpe punten aan in ieder geval. Je kan ook voelen dat de wang achterin een klein beetje beschadigd is. Paul Minnaar uit Middelburg heeft de laatste 20 jaar in zo'n 1000 paardenmonden gekeken. Hij heeft dan ook een zeldzaam beroep. Hij is paardentandarts. Hier in Zeeland is er gewoon geen. En ik was toen procesoperator, waar ik absoluut niet echt naar mijn zin had. Toen is bij mij gelijk het lampje gaan branden van hé, als ik nou eens de opleiding ga doen. En zo is het eigenlijk begonnen. Toen moest dat nog in België. Inmiddels is er ook een opleiding in Nederland. Maar echt populair is het vak hier nog niet. En daarom laat Minnaar de stagiaires van de opleiding graag meelopen om te laten zien hoe mooi het vak is. Die zijn eens een dagje met mij mee aan het kijken geweest. En dat zijn inmiddels paardentandartsen die ook gewoon lekker hun werk hebben. Zelf heeft Minnaar in die 20 jaar een behoorlijke staat van dienst opgebouwd in de paardenwereld. Ik behandel paarden van mensen die op de Gouden Koets hebben gereden. Ik heb paarden die in de Nederlandse top meerijden. Maar ik heb ook paarden waar heel veel recreanten ontzettend veel plezier mee beleven. En dat zijn voor mij allemaal even belangrijke mensen. De ijsbaan in Middelburg heeft een goed seizoen gedraaid. Na 2 jaar kon die deze winter eindelijk weer open. En de bezoekers wisten de baan nog prima te vinden. Ik kijk zeer tevreden terug op dit seizoen. Ondanks dat we het weer niet altijd mee hebben gehad, is het echt een heel leuk en dankbaar seizoen geweest. Ik verwacht dat we met de bezoekersaantallen in de richting komen van het laatste jaar 2019-2020. En dat was echt een heel goed jaar. Dus ik verwacht dat we in die kant uit weer komen. Daar ben ik super tevreden mee. Na 6 weken wordt de baan vandaag weer afgebouwd. Schaatsliefhebbers hebben een weekje korter van de baan kunnen genieten dan normaal vanwege de hoge energieprijzen. Op zich is dat goed bevallen. We merken wel dat we daardoor de week met de scholen voor het voortgezet onderwijs heel erg mislopen. Dus we overwegen volgend jaar om te kijken wat we gaan doen, of we toch weer die week eraan vast gaan plakken. Maar het is nog even afwachten wat de stroomrekening gaat doen. Rond de 80 deelnemers gingen vanochtend van start op het strand bij Renesse voor een zware editie van de Beach Race. Vanwege de harde wind dus een kortere wedstrijd dan gepland en deze heren gaan het dus voor de kiezer krijgen in het zand. En hier zie je goed hoe hard de wind staat. Het lijkt bijna alsof het peloton niet vooruit komt. Echt de typische taferelen waar Zeeland bekend om staat in de wielerwereld. Die keiharde wind. Uiteindelijk blijven er nog 4 renners over en zij gaan uitmaken wie deze editie van de Beach Race in Renesse wint. En uit deze 3 gaat dan de winnaar komen. Voorop Jasper Okkeloen.
En hij blijkt ook de beste benen te hebben, want hij rijdt weg bij zijn twee maten. De tweevoudig Europees kampioen Beach Race gaat ook vandaag winnen in Renesse. De winnaar is Jasper Okkeloen uit Dordrecht. Zo, pittig koersje. Jezus man, holy fuck. Meer sport zometeen in een nieuwe aflevering van Omroep Zeeland Sport. Ja, zometeen nog veel meer beelden van de strandrace in Renesse in het programma. Ja, de winterstop is voorbij, dus dat betekent dat Omroep Zeeland Sport ook weer terug op de buis is. In de uitzending zometeen aandacht voor de belangrijke korfbalwedstrijd tussen Top en Fix. Degradatiewedstrijd in de Korfbal League 2. Verder aandacht voor de 50ste editie van het hardloop-evenement de Delta Cross op Schouwen-Duiveland. En we staan stil bij de prestaties van rallycoureur Adwin Hoondert uit Hoedekenskerken, die het heel goed heeft gedaan in de Dakar Rally in Saudi-Arabië. Tot zo. Vandaag was het een onstuimige dag met een krachtige en aan de kust stormachtige zuidwestenwind, zoals hier te zien in Vlissingen. De wind is inmiddels afgenomen en blijft de komende uren verder afnemen. Verder was het een mix van wolken en zon met lokaal een bui. Vanavond neemt ook de buiigheid af en de temperatuur loopt terug tot een graad of 3. Op nadering van een lage drukgebied neemt ook de bewolking vanuit het zuiden toe. Een storing behorend bij dit laag zorgt ervoor dat het maandag een regenachtige dag wordt met een graad of 5. In aanhoudende regen daalt de temperatuur een paar graden en dan is er kans op wat winterse neerslag, waarschijnlijk in de vorm van natte sneeuw. In de avond lijkt het zo goed als droog te worden. Er staat morgen een variabele, matige wind. Dinsdag en woensdag zijn rustige dagen, wisselend bewolkt en meest droog. Wel is het weer wat frisser met 3 tot 4 graden en nachtvorst. Donderdag van tijd tot tijd buien. Hier kan ook wat winterse neerslag tussen zitten. De dagen erna blijft het fris, maar overwegend droog en vrij zonnig. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een fijne avond.